allemaal, welkom bij de allereerste vlog van Groen Doen, mede mogelijk gemaakt door Best Duurzaam. Vandaag zijn we op een heel bijzondere plek waar we het allereerste onderwerp gaan aankaarten, biodiversiteit. Vandaag zijn we namelijk bij de tuin van Best. En deze tuin doet heel veel aan biodiversiteit. Kom maar mee, kom kijken. Hey Gaia, Ja? weet jij eigenlijk wat biodiversiteit is? Want ik weet het niet. Hey Siri, wat is biodiversiteit? Biodiversiteit is een graad aan verscheidenheid van verschillende levensvormen binnen een geografisch gebied, bioom of de gehele planeet. Dankjewel. Hé, maar Gaia, biodiversie wat is? Ik snap er nog steeds echt niks van. Al die dure woorden. Ja, sorry, het zijn allemaal dure woorden, maar eigenlijk voor een super simpel begrip. Als je het begrip opsplitst, biologisch en diversiteit, kan je eigenlijk al zelf een beetje bedenken wat het is. Het gaat eigenlijk om alles waar wij in het leven gebruik van maken. Het feit dat wij water kunnen drinken, het eten kunnen eten wat we lekker vinden en de kleren dragen die wij graag willen, heeft allemaal te maken met biodiversiteit. Zelfs het schermpje waar je nou naar zit te kijken, is gemaakt van grondstoffen die zijn ontstaan door middel van biodiversiteit. Zal ik je nog eens sterker vertellen? Zonder biodiversiteit bestond jij niet. Je hebt me net globaal verteld wat biodiversiteit inhoudt. Maar het is ook gewoon super mooi om naar te kijken. Ik bedoel, je hebt hier al deze doorgeschoten bieslook. Waar bloemetjes uitgroeien. En er zitten nou bijen in. En de bijen, die bestuiven weer de groenten. Dus die zorgen ervoor dat we straks groenten krijgen. En die groenten eten we op. Maar de bijen zorgen ook voor honing. En die kunnen we ook opeten. Dus dat is echt super tof. Gaia, Ja. waarom is biodiversiteit nu eigenlijk zo interessant? Nou, biodiversiteit is nu echt een hot topic omdat wij als mensen en onderzoekers steeds meer in de gaten hebben dat we veel te veel gebruik maken van de aarde. We willen steeds meer. We zijn een westerse wereld waarin we gewoon kleren kunnen kopen. We kunnen heel veel eten. We kunnen vooral heel veel spullen kopen. Maar al die grondstoffen die komen uit onze planeet. Vorig jaar hebben wij zelfs al 1,5 keer de aarde verbruikt om ons te voorzien van die spullen, van dat eten, van die kleren. En het wordt nu gewoon te veel. Het is nu een hot topic omdat mensen eigenlijk in de gaten krijgen dat het weer ook bijvoorbeeld ineens heel anders is. Of dat de grond zich anders gedraagt. Het is nu eindelijk, en dat begint steeds meer te komen, vooral ook in Nederland, een topic omdat we zien dat de aarde ons nodig heeft in plaats van dat wij de aarde nodig hebben. Hey Jan, hoe zorg jij nou eigenlijk voor biodiversiteit op jouw grond? Nou, ik teel heel divers. Ik teel het hele jaar rond zo tussen de 60 en 70 verschillende gewassen. Mijn bodem, die het allerbelangrijkste is, die behandel ik met liefde en zorg om ervoor te zorgen dat die zo gezond mogelijk is en dus de gewassen ook zo goed mogelijk kunnen groeien. Nou, ik teel geen monoculturen, dat zie je eigenlijk hier al wel. Er worden hier verschillende gewassen geteeld, zoals een savooiekool, een broccoli, hier staat spitskool. Je ziet daar bijvoorbeeld de doperwten die tegen het gaas aangroeien. Er is van alles uiteindelijk wat het hele seizoen hier op het land komt. En wat nog belangrijker is dat voor de biodiversiteit het heel belangrijk is dat er vruchtwisseling plaatsvindt. Dus dat er een rotatieteelt gebeurt die wij aanhouden voor 6 jaar. En dat betekent dat wat nu hier groeit, op z'n vroegst pas weer na de oogst over 6 jaar terugkomt. Maar Jan, hoe ziet jouw teeltseizoen er nou eigenlijk uit? Nou, ik teel eigenlijk heel kleinschalig. Dat is om te beginnen op ongeveer 1 hectare grond. Ik teel lokaal en dat wil zeggen dat ik dat teel wat op deze grond wil groeien en niet op die vette klei. Ik teel heel divers en ik teel seizoensgebonden. Dus dat betekent dat ik dat teel op dit land wat er in het seizoen op dat moment uiteindelijk groeien wil. Oké, super duurzaam dus. Heel duurzaam, ja, het kan haast niet duurzaam. Super. Ja, best duurzaam. Ja, de tuin van Best zorgt ervoor dat ze niet alleen qua groenten aan biodiversiteit doen, maar ze zorgen ook dat ze gewoon superveel verschillende bomen hebben hier. Struiken, planten, alles door elkaar, zodat iedere vogel zich hier thuis voelt. En ook tussen de bedden met groenten hebben ze bloemen gezaaid, zodat ook de hommels en de bijen nog meer bloemen hebben om op te gaan zitten. Maar ook zodat andere insecten hier nog lekker van kunnen genieten en er niet alleen maar groente naast groente naast groente staat.
Hey Gaia, het is wel heel erg leuk zo, die tuin van Best. Maar hoe kan ik nou thuis aan biodiversiteit toevoegen? Nou, eigenlijk heel makkelijk. Probeer zoveel mogelijk groen aan je tuin toe te voegen. Vooral heel veel verschillende soorten bloemen, zodat de bijen daar lekker op af kunnen komen. Plant een leuke appelboom in je tuin bijvoorbeeld. Zorg voor veel vergroening. Als je veel stenen in je tuin hebt liggen, denk er even met je ouders over na. Of als je zelf woont, om misschien in plaats van stenen gras aan te schaffen of wassaad te planten. Als je op een balkonnetje alleen woont, zet lekker veel planten neer, lekker veel bloemen. Ja, en als je heel veel bloemen en planten hebt, krijg je automatisch veel insectjes, zoals een leuk vliegenheersbeestje. Oh. Oeps. Er zijn genoeg tips op internet. Jouw buren hebben vast ook heel veel tips. Je beste maatjes, je moeder, iedereen heeft al iets te verzinnen om duurzaamheid te bevorderen. Iedereen heeft ook pauze nodig. En hoe kun je de pauze beter afsluiten dan met een lekker ijsje? Ja, rode biet uit de tuin van Best, gemaakt door de Bonte Koe. Een heerlijke samenstelling van rode biet met framboos, ester en ijs. Lekker. Dus iedereen die wil, Dat is echt een aanrader. die komt even naar de Bonte Koe. Ja. En zegt ook even hoi in de tuin van Best. De meeste mensen die in de tuin werken van Best, die zijn vrijwilliger. Ik ben zelf hier ook vrijwilliger. Dus als je zin hebt om even lekker gewoon niks anders te doen dan je handen in de grond te stoppen en gewoon even lekker buiten bezig te zijn, kom vooral naar de tuin van Best. Er zijn hier altijd dingen te doen. We zijn alweer aan het einde gekomen van onze allereerste vlog van Groen Doen over biodiversiteit. Wij hopen heel erg dat jullie er iets van geleerd hebben, dat jullie het leuk vonden om naar te kijken. Natuurlijk dat jullie vooral ook naar onze komende video's gaan kijken. En dat jullie er ook iets mee gaan doen. Dat is het doel van Groen Doen, dat je Ja. het gaat doen. Precies. Doei! Dag Jan! Dag Jan! Nou, we willen ook natuurlijk Jan hartstikke bedanken dat wij bij de tuin van Best mochten zijn. Dat we er een hoop van op hebben gestoken. Als je je ooit verveelt, kom vooral naar de tuin van Best. Er is hier altijd wat te doen. Het is hier hartstikke gezellig. Ja, het is eigenlijk wel jammer dat de dag voor ons nou alweer erop zit. En het is trouwens op 5 minuten afstand van het centrum hier. Dus je bent Precies. zo op een hele mooie, rustgevende plek. En als je het nou leuk vindt om een keer met ons mee te gaan op pad, het volgende item is nog niet bekend, maar dat gaan we heel snel bekendmaken. Laat ons even weten in een Instagram berichtje of via de mail. En dan kunnen jullie met ons mee. Nou, was gezellig toch? Ja, deel het vooral met je vrienden. En ga lekker groen doen. Moet je doen. Tot de volgende keer. Tot de volgende. Doei! Doei!